Het faillissement liep het onstaande. De salarissen kunnen op dit stuit net uitbetalen worden. Er is oerlis met het UWV. Nou, dan weten wij wel hoe let dat het is. Het heeft echt puur te maken met een financieel probleem waar we tegenaan hikken. Het is toch raar dat in een regio werd de Sionsberg het ziekenhuis is, werd je helemaal als je wat mankeert. Dat je zegt, ja, we weten net dat je hier wel helemaal. Ja, ik denk ook dat wij nu in de kou zijn gezet hier. Dat is heel illustratief hoe het hier aan toe gaat. In de achterkamers wordt er besloten. Er wordt met de groepjes managers wordt er overlegd. We vertellen dat zo nuchter. Ik zou razend wezen. We verbinden ook behoorlijk kwaad, hoor. Ja, we zien waar met grote eigen maar dat dit anno 2014 in Nederland bad. Absurd, hè? Dat vind ik ook. Weer een klap voor de regio Noord-Eerst-Friesland. Het faillissement van het Lietse ziekenhuis van Nederland. Maar wel de grootste werkjouwer in de regio. Een unicum. Vliende hier bedarren het Ruwaard van Putten ziekenhuis in Spijkenisse in Zwierwaar, maar hier weer voortdurend een terugstart. In het geval van de Sionsberg is het in eerste instantie nog maar de vraag. Noord-Eerst-Friesland had het al dreig. Werkgelegenheid verdwijnt en de bevolking vergriezet. Om de regio een impuls te geven wordt de centrale as online. Kosten voor het dik 350 miljoen euro. De provincie docht er nog eens 54,6 miljoen bij voor gebiedsontwikkeling en dan is er voor de dwarpen nog eens 23 miljoen beschikbaar. Er wordt dus een soort investeren om Noord-Eerst-Friesland een boost te geven. Maar tegelijk gaat het ziekenhuis dicht vanwege oprinnende schulden. De Sionsberg hield al jaren dreig, maar nu lijkt het doek definitief te vallen. Het ziekenhuis is failliet. Ik had nooit van mijn leven kunnen dromen dat een ziekenhuis failliet zou gaan. Dat bestond gewoon vroeger niet. Aan het eind van de week was verwacht dat ik gewoon geen patiënten meer lijnen in het ziekenhuis. Dus nou ja, dat was gewoon die paniek. Janna Pol werkt 23 jaar in de Sionsberg. De laatste jaren als spoedeisende hulpverpleegkundige. Maurice van Hillo is als chirurg zo'n 20 jaar verbonden aan het ziekenhuis. Wij volgen beiden in de weekend na het faillissement. Het is een spannende, emotionele periode. Alles is verloren. Van Hillo kan zijn eigendommen haast net ophellen uit zijn werkkamer. En dan moet je hier vragen of je dat mag ophalen. En je moet het aan de bewaker laten zien. En die maakt een notitie. En die weet ook niet zeker of het allemaal wel mag. Dus die gaat collega's bellen. En kortom, een heel gedoe om het weg te krijgen. Want wat betekent dit voor u? Ja, dat is natuurlijk nogal een emotie. Want? Ik werk hier 27 jaar. En dan is het weg. En het begint al hier zo mooi in de jaren 50 van de vorige eeuw. Een huisartsinternaat komt met het idee van een ziekenhuis in Dokkum. De Sionsberg komt er, door inzamelingsacties van de inwoners. Onder andere met de verkoop van lucifers. In jontje 56 wordt de tijdelijke vestiging openen. Een soort Dokkumus weet het nog wel. Paviljoen met lange gongen. De totale kosten binnen een dikke 2 miljoen goenen en de gebouwen kennen zo'n 20 jaar mee. 25 jaar later wordt het echte ziekenhuis openen. Het wie grutfeest, maar toen nog koningin Beatrix. De Sionsberg wie een compleet ziekenhuis met verpleegafdelings en een soort specialismen. In 2006 werd de nieuwe zorgwet introduceren. Hans Hogevorst, hierop bezitten bij het MCL, wie minister van Volkszoeners. Maar de invoering van deze wet werd privatisering in de zorg mogelijk. Boven dat worden de kwaliteitseisken heel iets strenger. Een lietziekenhuis moet onder dezelfde eisken voldoen als de grote academische ziekenhuizen en dat is vaak financieel net helder. In 2008 is er een fusie tussen de Sionsberg en Passana, een grote organisatie van zorginstellings in de regio. De zorginstellings binnen op dat stuit financieel zoen en hebben zelfs nog reserves van een paar miljoen.
In 2011 komt de inspectie van de Volkszoeners met een negatief rapport. Het ziekenhuis zet de zaken net op een wadder. Ze komen onder tafelzucht van de inspectie te staan. Er wordt besloten om 4 afdelingen te sluiten, waaronder de eerste help en de beddenzorg. Het ziekenhuis van deze regio is van levensbelang. En dat wijzen ze u zomaar net aan in wat die spakers net is omgestaan. Dus hij de men over het aan. Dat de bevolking bot belutsen is bij de Sionsberg, doch blikken bij een protestmanifestatie in datzelfde jaar van behoud van het Dokkumer ziekenhuis. Het ziekenhuis bloot en de Passana-groep ziet het versterking. Zo ontstaat de geerwerking met Nijsmellingen, het Drachtse ziekenhuis. Door geerwerking moet de Sionsberg oerrein blijven. Nijsmellingen neemt de schuld van 10 miljoen euro van de Sionsberg oer en investeert 5 miljoen in een nieuwe acute helppost. De inkomsten gaan likwijls net omheeg. Door de negatieve publiciteit gaan patiënten naar andere ziekenhuizen. Het doek valt definitief en wat geen een van mogelijkheden hier, het ziekenhuis gaat echt failliet. Er is een patiëntenstop en personeel krijgt per e-mail de opdracht om direct het werk deel te lezen. Ook nu komt de bevolking weer in beweging, want Dokkum zonder eigen ziekenhuis is voor de meesten net acceptabel. Er is weer een demonstratie en de specialisten hebben een plan voor een terugstart. Tijdens de feestdagen wordt er toch gewoon partijen hard werken aan een oplossing. Een maand later, op 4 januari, wordt bekend dat er kapers binnen voor het ziekenhuis. 3 partijen binnen: DC-klinieken van zorgondernemer Loek Winter, Cardiologiecentra Nederland en Zuidoostzorg. Deze partijen moeten eruit komen met zorgverzekerde de Friesland, want die moeten zorg betalen. Op 17 januari is de Sannie en de Sionsbergdag. Inwoners van Dokkum en omkrieten en medewerkers van het ziekenhuis binnen uitnodigen om te praten over hoe zij de toekomst sjuggen. Het is de bedoeling dat er onder eind van de dag een plan leidt dat elke niet vinden kan. Het plan moet wel passen binnen de kaders die het onjoen binnen door zorgverzekerder de Friesland. De acute zorg, de 24 uur acute zorg is gewoon heel erg belangrijk volgens ons voor de regio. Dan hebben we echt veiligheid in de regio. En daarnaast gaan wij voor het dagcentrum van 8 tot 8 met een polyklinische zorg en een dagbehandeling. En waaronder we eigenlijk misschien ook altijd mogelijk is een soort stay houden die dus 1 of 2 nachten in de week open is. Dus dat is eigenlijk waar wij op inzetten als verpleegkundige groep. Natuurlijk wonen we nog veel breder. Maar ja, het is al misgegaan een keer maar de Sionsberg. Dus we moeten nog een gedegen plan dat rendabel is, maar we gewoon deel zetten. En in dat plan, zou je hem dat nog dien hebben, zou dat plak voor die in wezen? Voor die functie? Ik ben spoedeisende hulpverpleegkundige, dus ja, als de acute zorg open is, dan is er van mij een plak. En oors net. Jongenslet wordt er 1 plan presenteren. Het is de opzet van de specialisten dat ondernomen wordt. Dit plan is al jaren terugrekenen en gaat dan om een compact ziekenhuis dat rendabel wezen moet. De acute hulppost zal alleen nog oerdijs open wezen en dat is een grote ingreep. Verder zal er een start maken worden met een behindtal specialismen. Na een lange dag van vergadering wordt het plan onbeen of het zit burgers van de nieuwe eigenaars. Ik ben ook heel blij dat we eruit zijn gekomen, want je kunt uren vergaderen, je kunt allemaal hele vage punten hebben. Maar uiteindelijk is de Sionsberg failliet gegaan en uiteindelijk staat er gewoon nu op dit moment een heel enthousiast team klaar dat gewoon direct wil doorgaan. Duidelijk is dat de nieuwe eigenaars liets beginnen willen. Van belutsen een spannende periode, want elke nier moet solliciteren. Ik was liever aan het werk geweest. Ja, dat is toch je lust en je leven. En daar heb ik ook nog steeds zin in. Ik bedoel, thuis zitten is natuurlijk voor een tijdje wel even leuk. Omdat het anders nooit doet. Maar het moet ook niet te lang duren. Want dan
dan gaat het toch weer kriebelen en zo. Wil je weer weg, wil je wat doen. Daar ben je tenslotte ook voor. En zolang je gezond blijft en er zin in hebt, dan is er ook niks tegen om aan het werk te gaan. Alleen het moet mogelijk zijn natuurlijk, dat is zo. Ja, bij de bevallingen wezen, bij keizersneders wezen. Heb je een beetje bijgekomen van de goede oude tijd? Je bent nog hartstikke jong, maar... Ja, nou zeker, ja. Toen was het gewoon nog goed. Hè? Het ziekenhuis was een florerend bedrijf. En ja, de afdelingen waren al vol. En ja, dat was gewoon een hele mooie organisatie, ja. Ja, dan ga je 23 jaar gewoon vast werk en dan zit je nou in de WW. Nou ja, dat is gewoon, dat wil je net. Nee, je wil gewoon lekker aan het werk wezen en ja, geen gedonde eromheen. En nou ja, dat haast dus nou wel. En Dokkum was gewoon, dat was een hele fijne werkplek. Ja, maar heel veel plezier werken. En natuurlijk wie er wel eens wat, maar ja, dat haast overal. Ja, dat is dan nog heel wrang nou. Want ik bedoel, dus als inderdaad, je zit dus zonder werk, je hebt geen baan. Maar het is net dat het werk er net is. Nee, klopt. Nee, MCL neemt een putte meisje aan. Ik van de spoedeisende hulp, omdat ze tegen gewoon hartstikke druk gaan. Daar keer ze het net om op dit moment. Dus er werden behandelkamers maken en personeel inzet. Dus ja, er is werk. Want ik bedoel, de patiënten die wij zeggen, die ben er nog steeds. Dus die werken oversjongen. Ik bedoel, de meeste vallen nog steeds. We binnen benaaid naar het werkplak van Janna, haar acute helppost. Deze is nou dicht, maar we weeg je erop. En hoe vies het nou, zo? Ja, doods. En vreemd. Kijk of mij een keer net komen. Ik ga natuurlijk ontslag krijgen, dus ik ga hier niks met een ziekje. Nee, dus dat is gewoon heel vreemd. Ja. En dan ben die rieten ben onze koffiekamer, zeg maar. En daarnaast ben al je chirurgische polies. En wij zien het dus eerst aan deze kant. Dat is al je naai? Ja, de afdeling zelf is helemaal naai. Ja, klopt. Dus in januari opleveren. Ja. En er gebeurt nou niks? Er gebeurt nog niks, nee. Nee. Hoi. Jullie mogen hier binnen niet filmen. Oké. Als jullie even wil vertrekken. Ja, goed. Oké. Je bent nu niet aan het filmen, toch? Ja. Nou, film haar hoor. Nou, Maar dus je kan alleen maar hier, Janna. Nee, we maken er net maar in. Maar de camera. Ja. Maar we gaan een sluiproute. Wat ze daar net stiert. Dit is de ooringang. Ja. Hier is onze traumakamer, maar die zit op slot. Als je... ik weet niet dat jullie hier wel mogen filmen. Oh. Ik heb... Allemaal Friesland. Ze maken een documentaire over mij als verpleegkundige. En ik heb hier dus op de ADOA gewerkt. En ik hoop dus straks hier weer aan het werk te gaan. Dus ik wil dus even de afdeling laten zien. Ja, dat mag niet. Je mag hier helemaal niet naar binnen. Oké. Oké. Dus alles wat je nu hebt gefilmd, dat moet je er eigenlijk ook afhalen. Oké. Mogen we ook niet één shot even van de lege afdeling maken? Puur als indruk van, nou ja, dat heb ik achtergelaten. Absoluut niet, nee. Oké. Dus als jullie willen vertrekken... Dan gaan we. Nou ja, hopelijk kan je binnenkort wel beginnen. Ja, inderdaad, dat is te hopen. Ja. Nou ja, missie volgende week. Hè? Ja. Maar weet, ja. Wanneer ging het echt bergafwaarts? Ja, dat is eigenlijk een paar maanden geleden gebeurd toen het laboratorium verdween. Dat was eigenlijk een teken van nou gaat het wel heel erg snel bergafwaarts. Want eigenlijk kon je zonder laboratorium kan je eigenlijk geen acute zorg meer verlenen. Er moest, als je een buisje bloed afnam, dan duurde dat meer dan 3 uur voordat je daar een uitslag van kreeg vanuit een ander ziekenhuis. En ja, dat is geen acute zorg meer. Als iemand een bloeding heeft en je wil weten van hoe ver is hij, hoeveel bloed is hij kwijt, en je moet 3 uur wachten, in die tijd is hij al leeggelopen. Dus acute zorg kan niet meer dan. En dat was toen ook het probleem. Dat zag je dan ook van ja, dit kun je ook niet meer verkopen aan de mensen. Op 23 januari presenteer je de nieuwe organisatie van de passen.
Het ziekenhuis gaat verder als de Sionsberg 2.0. Van harte welkom allemaal. Het is een genoegen om vandaag goed nieuws te kunnen vertellen. In mijn beroep moet ik heel vaak slecht nieuws vertellen, maar het is nu een moment voor goed nieuws. Wat er gebeurd is het volgende 28 november, dat is precies 8 weken geleden. Intussen is het ziekenhuis nog leeg en dat viel apart. Alleen nog de prikpolie is nog hier voor de huisdokters. Ik kan verder niks voor u betekenen. Succes daar. Goedemorgen, medisch centrum de Sionsberg, een ogenblikje nog graag. Goedemorgen, medisch centrum de Sionsberg. Je wilt het er even overal. Oké, goed. Ja, doe. Goedemorgen, zorggroepen Sanen, medisch centrum de Sionsberg bedoel ik. Ja, goedemorgen. Goedemorgen, medisch centrum de Sionsberg. De Sionsberg is weer open. Onder de telefoon rint het stwarm. De telefoniste krijgt een paar honderd telefoontjes in de oren. Nou, wat een drukte. Ja, heerlijk. Ja, zolang ik het nou krijg, dan een keer vind ik het best. Ja. We zijn wel een ziekenhuis, dus ik hoop net dat mensen heel lang op me wachten maar voor te komen. Maar ontnood gaat het al nog een kind dan krijgt, ja. Het is wel echt een stroom aan telefoontjes, hè? Ja. En mensen die het een beetje uitlezen hoe het al komt. En dat is best nog wel op sommige gebieden nog wel wat onduidelijk hoe het al komt. Dus ik probeer die dat dan natuurlijk een beetje duidelijk uit te lezen. Maar net iedereen neemt genoeg om mijn antwoord hagel in de gaten. Is dat nou wat even te pakken? Goedemorgen, medisch centrum de Sionsberg. De specialisten binnen ik weer onder slag. In de polyklinieken ben de eerste patiënten weer welkom op het spreekhoren. Ja, hoe verder? Hoe is het? Ja, het gaat niet zo. Oké, nou, even kijken. Even zitten, een tel en dan is het wel weer over. En hoe lang heb je dit nu al dan? Nou, het is in het begin ging het aardig goed en dan ineens is het weer... Igor Tulevski runt het ziekenhuis als vertegenwoordiger van de nieuwe eigenaars. Hij is verbonden aan Cardiologie Centra Nederland. De huisartsen en inwoners willen graag dat de acute helpost echt nachtsiepen is. De nieuwe eigenaars zijn nog net zo fier. Je moet wel zorgen dat alles betaalbaar blijft. Want 24 uur logistiek heeft degelijk eisen die niet alleen maar door ons, maar ook door de zorginspectie zijn vastgesteld. En als je ziet hoeveel mensen komen om gebruik van te maken van diensten en wat je allemaal aan de achterkant moet hebben, dat is gewoon niet slim. Dat moet men niet hier willen. En gelukkig in Nederland hebben we een hele hoge dichtheid aan ziekenhuizen. Dus als onverhoopt iemand echt spoedeisende hulp nodig heeft die wij niet in staat zullen zijn om te leveren en niet kan wachten tot de volgende ochtend, dan kunnen we altijd gebruik maken van omliggende ziekenhuizen die echt vrij dichtbij zijn. Zeker 's nachts als je zeg maar, door de verkeer niet verhinderd wordt. De huisdokters hebben haar plak naast het ziekenhuis. Zij willen juist heel graag dat de acute helpost 24 uur daags open blijft. Ze kunnen kwetsbare patiënten uit Noord-Friesland in de regio blijven als ze acute zorg nodig hebben. De combinatie van de eerste lijn zorg, dat binnen huisdokters, en de tweede lijn van de specialisten maakt je een 24 uur zorg in Dokkum mogelijk. Kijk, acute zorg voor 112, hè, als iedere seconde telt, dat is al jarenlang zorg die niet meer in Dokkum gebeurt. Als je een ambulance belt, 112, en iemand heeft een hartinfarct, gaat hij niet meer naar Dokkum. Al jaren niet meer. Dus dat stukje was hier al niet. Het gaat juist om wat wij dan noemen, de laagcomplexe acute zorg. Een kind wat plotseling heel veel pijn heeft. Hè, waar je heel bezorgd wordt. Dat is acute zorg. Dus bijna altijd goed in de eerste lijn te houden. Iemand met een longontsteking, hartstikke ziek. Die kunnen we prima in de eerste lijn houden. Met als achterwachtfunctie toch die tweede lijn in de buurt. Hè, die specialist. Een internist die het eventueel kan overnemen als het uit de hand loopt. Als je die veiligheid niet hebt, dan wil men ook niet meer naar Dokkum. Dus dat is ons betoog steeds. Even de bloeddruk meten. Wat moet dat kosten?
Nou, de exacte cijfers weet ik niet. Ik ben natuurlijk maar gewoon een huisarts. Maar we hebben een schatting is dat die zorg, het beschikbaar zijn 24 uur van een opnameafdeling waarbij je voor acute zorg kunt verblijven. De schatting is dat dat tussen de 1,2 en de 1,5 miljoen euro op jaarbasis kost. En we hebben een beetje uitgerekend dat het ongeveer 100 meter centrale as is. Nou, dat wist je weer. Ja, klopt. Wat staat er te gebeuren? Ik ben uitgenodigd voor een gesprek voor als SCH-verpleegkundige op de ADOA komen te werken. Dus ja, de acute zorg gaat weer wat van start. Ja. Goed nice dus. Heel goed nice, ja. Daar zien we als bewoners en als verpleging natuurlijk heel erg om te springen, ja. Hallo. Hey Janna. Hey, dokter Van Hello, dag. Dag Marije. Nou, hallo. welkom. Dankjewel, dankjewel. Nou en? Ja, een goed gesprek gewoon. En samen in contract om ben. Dus dat is hartstikke mooi. Ja. Dus weer aan de slag? Weer aan de slag, ja. Volgende week weer. Dus dat wordt echt al goed. Ja. Hey. Nou, aangenomen. Ja. Kom op. Super. Ja. Ja. Dus we zitten er weer in. Ja. Ja. Wel spannend. Ja. Marije met Janna. Hoi. Hey, we willen graag in de medicijnruimte van de ADOA. Maar de bewaking is hier al geweest, maar die mag geen deuren openen zonder toestemming van jou. Je bent akkoord, maar bel jij hem dan dat het akkoord is? Vandaag? Oh ja, 1468. Ja, ja, klopt. Ja, oké, dankjewel. Kon je hem niet gewoon met de beds openen? Ja, ik denk dat hij op slot zit. Hey. Hey. Nog beter. Nog beter, fijn. Hey, dankjewel hè. Volgens mij mis ik hier eigenlijk niks. Begin februari is het dan zover. De acute helppost gaat weer open. Alleen nog tijdens kantoortijden en net in het weekend en nachts. Eerst moet Janna een check doen met de collega's om te zien of alles nog in de water is. Nou, de laatste dag hebben we alles hier achter slot in grendels, hè. Ja. We weten van, nou ja, weet ik net wat er gebeurt, dus we zetten het hier gewoon op. Daar ben ik wel blij mee dat ik er nou weer ben, natuurlijk. Het viel je zo vertrouwd. Ja, en dan willen we graag aan de slag. En Piet? Ja, zeker. Ja, zeker weten. In de catacombe van het ziekenhuis treffen we curator Hans Silvius. De oername is een feit, maar er moet nog een soort dien worden. Silvius heeft een eerste indruk van wat er misgiet. De inkomsten zijn voor een deel teruggelopen omdat de voorzieningen afgenomen zijn. Maar voor een deel zijn de inkomsten ook teruggelopen omdat naar mijn idee de bevolking van Noordoost-Friesland in mindere mate gebruik is gemaakt van het ziekenhuis. En dan kun je je afvragen van hoe komt dat dan? Ik denk dat dat ook wel te maken heeft met bijvoorbeeld een zeker kwaliteitsverlies wat in de afgelopen jaren aan de orde was. Een goed voorbeeld daarvan is de cardiologie die in 2011 er heel slecht op stond en waarbij de inspectie ook ingegrepen heeft en de cardiologie een rode kaart gegeven heeft, in ieder geval een behoorlijke gele kaart. Nou, dat is natuurlijk geen goede reclame voor het ziekenhuis. En het kan best zijn dat als gevolg van dat soort maatregelen de bevolking minder snel naar Dokkum ging en eerder uitweek naar Leeuwarden of naar Drachten. Norbert Hoefsmit, de interim bestuursvoorzitter van Nijsmellingen, lukt zijn stekker eruit in november. Hoefsmit had al jaren ondervinding als bestuurder in de zorg. Hij was in september 2014 naar Nijsmellingen hellen om de problemen van de Sionsberg in kaart te brengen. Maar 70% van de mensen uit deze regio kiezen toch met name voor de andere ziekenhuizen en passeren dit ziekenhuis eigenlijk in zorg. En uit welke cijfers blijkt dat? Nou, er liggen in
vanuit 2013, 2014 liggen allerlei analyses. In de periode van september, oktober heeft KPMG ook daar nog eens een keer een onderzoek naar gedaan. Hoe nu de werkelijke stand is en wat ook naar de toekomst te verwachten is. Ja, en uit dat rapport blijkt ook dat gewoon zo'n 70% van de mensen kiest voor de andere ziekenhuizen. Of in Friesland of in Groningen. Ja. Een bosje bloem erbij. Nou, prachtig, hè? Goeiedag. Dag, dokter. Hallo. Goedendag. Ik ben ontzettend blij dat je er weer is. Nou, en die ben ik goed. Wat aardig. Het is maar aardig iets. Ja, nou, hartelijk dank ook. Ja, ja. Ja, werkelijk weer. Ja. Ja, dat is even spannend, dokter. Ja, zo is het. Ja, ja. Komt hij weer, komt hij niet. Ja. Hele spannende tijd. Ja, inderdaad. Ja. Ja, maar gelukkig. Ja, gelukkig. Ik ben blij voor hem. Ja. Ik ga het zijn, ik wil in de hordokter. We hebben een van heel. En ik ga net naar Drachten, als je dokter, dat je leeuwt of in Grijns. Ik weer bij dokter kan. Ja. Ja, wie? Ik ga nog 2 meemaken. Ja. Maar het is altijd zaggingen. Nou, fijn. En ik viel meer goed. Mooi. Want ik keer weg daar, knap ik op. Vindt hem serieus nog? Ja. Ik heb niet door. Ja. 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 Hoe is het er verder mee? Die gaat best, mijn stoma gaat best, dokter. Ga ik niks alleen mee. Ja, dat is aandoenlijk natuurlijk. En de man is gewoon dolgelukkig dat hij hier nog terecht kan voor zijn controles en voor eventueel verdere behandeling. Want als je geen auto hebt en je hebt een minimuminkomen, want dat was ook een probleem van hem. De financiële situatie was ook maar krap te noemen. Als je dan iedere keer naar Leeuwarden of naar Drachten moet rijden met openbaar vervoer, taxi of buurman of wat ook, dat is voor zo'n man natuurlijk heel vervelend. En ja, dit soort mensen wonen hier natuurlijk legio in deze regio. Het is een vrij arme streek, Noordoost-Friesland. Weinig werkgelegenheid, veel mensen die op een minimuminkomen leven. En ja, daar is dus eigenlijk de Sionsberg dé plaats voor waar ze heen moeten. En als dat kan, dan dat is mooi. Het spaart een hoop kosten uit. Als u nu terugkijkt, hè, u heeft het allemaal bestudeerd, u heeft ook weer verder teruggekeken. Kun je dan zeggen, is er een schuldige aan te wijzen in dit hele proces? Ja, ik denk niet dat er echt een schuldige aan te wijzen is. Je ziet dat het een eindstadium is van een heel langlopend traject. En waar veel actoren zijn geweest, waarbij steeds mensen geprobeerd hebben een oplossing te vinden, maar wel in dezelfde weg. En uiteindelijk is dat steeds moeilijker geworden en is dat niet gelukt. Het was een doodlopende weg. Uiteindelijk is het een doodlopende weg waarbij je uiteindelijk de moed een keer moet hebben om te zeggen dit stopt een keer en laten we het nu stoppen. Zodat je weer ruimte creëert om te komen tot nieuwe vormen. En een keer met waar is echt wel een keer. Maar dat wordt sowieso een twee keer dwarskie en twee, ja. Ja, mooi. Dus hoe is het nou echt uit wel? Dat is toch vreemd? Weer een avontuur. Canada is een land overvloedend van melk en honing. We zelf in eigen bijen en komen vinden. Wie vreemd en nooit op een boord geweest, alleen in de Ameland. Een nieuw begin.